Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens en wij nodigen mensen uit met passie. Maar deze keer niet in het Ledeltheater, maar in de habitat van de wethouder van de gemeente Sluis. Met wie heb ik het genoegen? U heeft het genoegen met Jacques Werkman, wethouder en lokale burgemeester in de gemeente Sluis. En sinds wanneer? Sinds november 2014 ben ik hier wethouder. Ja, ik heb nog even het interview nagekeken van 2020 en dat was een leuk geanimeerd interview. Maar we gaan het nu hebben over de historie van wethouderschap en de stap naar het burgemeesterschap. Oké. Mooi. Mooi hè? Zeker. Nou, er zijn een paar hoogtepunten doorgegeven en daar willen we het graag even over hebben. Dat kan. Dat kan hè. Nou, als eerste, en ik kijk gewoon even op mijn lijstje, dat is natuurlijk de fietsroute verdwenen Zwinhavens. Dat is een filmpje destijds gemaakt en dat heet de Welkomstboodschap Gemeente Sluis, lancering middeleeuwen op je bord, juni 2022. Kunt u daar iets over vertellen? Jazeker. Kijk, de fietsroute Verdwenen Zwinhavens is een project wat we in gezamenlijkheid doen. Dat doen we in gezamenlijkheid met andere gemeenten overschrijdend over de grens heen. Om zeg maar, de middeleeuwen weer dichter bij onze inwoners te brengen. Daar zit ook een hele fietsroute aan gekoppeld. Waardoor je zeg maar, door middel van de fietsroute ook weer kennis kan maken met de middeleeuwen. Hoe het vroeger was in Sluis, maar ook in Brugge. Maar ook in Monniker-Ede en in Damme. En daar doen ondernemers aan mee die projecteren zeg maar, de gerechten van de middeleeuwen weer terug op je bord. En dat is een hartstikke mooi initiatief wat we met z'n vieren gezamenlijk ondersteunen. En waardoor we de Zwinstreek weer op de kaart zetten. Nou, dan gaan we nu even kijken naar dat filmpje. Ja, geeft een heel mooie inkijk van wat het nu precies allemaal inhoudt. Oké. Ik sta hier nu bij de monding van het Zwin. Dit was ooit een druk bevaarde route. Een van de schepen met allerlei culinaire specerijen is wellicht naar jullie onderweg in Damme. Op het eerste oog zie je daar nu natuurlijk niks meer van. Maar toen ik zojuist door de virtual reality kijker hier bij Sluis keek, waande ik me toch echt even in de middeleeuwen. Wij delen een geschiedenis samen. Dat heeft dit project inmiddels wel duidelijk gemaakt. Vele mensen hebben zich middels de virtual reality technologie al in de middeleeuwen van deze mooie Zwinstreek kunnen wanen. Allereerst via de expositie vorig jaar en nu nog steeds middels de speciaal ontwikkelde fietsroute voor dit mooie project. De expositie bij het Zwin Natuurpark en de virtual reality kijkers waren een schot in de roos, zoals de media het eerder al benoemden. Als wethouder van de gemeente Sluis en nieuwe portefeuillehouder toerisme ben ik nauw betrokken bij de investeringen en projecten die onze grenzen laten vervagen. Elkaar helpen en samenwerken is van economisch belang. Maar niet alleen dat. Om het mooie van twee landen in elkaar te verbinden in één streek en te zien wat het kan doen als je de handen ineen slaat vanuit passie. Dat juichen we alleen maar toe. Deze thematische verdieping van het project Verdwenen Zwinhavens, die vanaf vandaag gelanceerd wordt, verdient wat ons betreft bijzondere aandacht. Bijzondere aandacht in een Bourgondische regio als deze. Met de middeleeuwen op je bord geven we opnieuw een impuls aan het project. En brengen we het culinaire verleden van de middeleeuwen weer naar het hier en nu. Een speciaal woord van dank aan iedereen die hieraan mee heeft gewerkt. De partners vanuit de Zwinstreek, die ik graag binnenkort in persoon ontmoet. En al die geweldige lokale ondernemers die vanuit hun passie deelnemen aan het project en met hun ideeën en creaties iets culinairs presenteren. Hierdoor kunnen we naast het zien en beleven nu ook proeven van het rijke verleden van deze grenzeloze streek. Ik wens jullie een fijne dag en natuurlijk een succesvervolg toe. Laat het jullie smaken. Tot ziens. Nou, dat was inderdaad een prachtige film over datgene wat je net verteld hebt. Maar laten we het nu eens even hebben over het ondernemersloket. In 2022 zijn er activiteiten geweest en er zijn wat foto's van. Dat klopt. Het ondernemersloket is eigenlijk de verbinding tussen enerzijds ons als organisatie met onze ondernemers in de gemeente. Het ondernemersloket richt zich ook specifiek op ondernemers. We hebben ook 2
accountmanagers die zich dagelijks bezighouden met het voorzien van allerlei informatie naar onze ondernemers toe. Maar dat is ook andersom. Ondernemers kunnen ook bij ons terecht als zij vragen hebben over bepaalde zaken die ze uitgezocht willen hebben. En we hebben 2 zaken die voor dit jaar op de planning stonden, die we ook gedaan hebben, of in 2022. Dat is enerzijds de Dag van de Ondernemer. Dat is een dag waarin we ondernemers in het zonnetje zetten. Dat doen we vanuit mijn portefeuille, maar ook zeg maar, vanuit de andere wethouders. Ik ben die dag samen met Marian van Oosterbrug, ook collega-wethouder, op een zorgboerderij geweest in Sinterkruis. Dat is Zonne-eiland. En daar hebben we echt samen meegedraaid op die boerderij om met de mensen die daar de dagactiviteit doorbrengen, om zeg maar, dieren te voederen en andere zaken te doen. En dat was hartstikke leuk. En we hebben daar ook een taart voor meegenomen om die ondernemers daar ook voor te bedanken dat het de dag van de ondernemer is. Om ze ook in het zonnetje te zetten, dus dat is hartstikke leuk. Hartstikke mooi, hè? Ja. Nou, en laten we het nu even hebben over waterdunen. Want dat is natuurlijk ook geopend. Vertel. Nou, waterdunen is natuurlijk een project wat al heel lang loopt, maar wat opgeleverd is. Dat is natuurlijk voortgekomen uit de kustversterking. Waterdunen is 350 hectare ontwikkeling. Enerzijds recreatief, maar anderzijds ook ecologisch in de zin van de Zeelterteelt. Eigenlijk komen daar heel veel aspecten in samen. En dat is een traject wat we met 5 partijen hebben doorlopen. Dat is de provincie, dat is de gemeente Sluis, dat is het waterschap, dat is het Zeeuws landschap en Molenkaten. Ja. Want er zit een heel groot deel recreatief in. En uiteindelijk is het een stuk versterking ook op het economische vlak in de gemeente Sluis. Waardoor er zeg maar een nieuwe ontwikkeling is ontstaan op het toeristisch vlak. Waardoor mensen straks ook heerlijk kunnen wandelen door waterdunen en kunnen genieten van de natuur. Ja, ik was ook bij de opening toen. En toen hebben we nog gezellig gewandeld tijdens de opening. Ja, klopt. En dat was hartstikke mooi. Het was zeer druk bezocht. En ik merk ook nu, als je kijkt, nu is het open en heel veel mensen, onze eigen inwoners, maar ook heel veel inwoners van buiten, die normaal niet zo snel in deze streek komen, maar echt specifiek voor het waterdunen gebeuren hier naartoe komen om ook te wandelen en te recreëren in dat gebied. Recreëren kan nog niet helemaal, want Molenkaten is nog aan het bouwen. En als het goed is in het voorjaar van 23 kunnen de eerste gasten zich daar vestigen om daar ook vakantie door te brengen. Dus dan zit je midden in de natuur, dat is hartstikke mooi. Ja, mooi. Nou, en dan is Sluis een P10 gemeente, heb ik begrepen. Klopt. En waar je naartoe gaat is ook een P10 gemeente. Jazeker, de P10 dat is heel lang geleden al ontstaan. Sluis is een van de eerste gemeente die daarbij betrokken was. P10 is eigenlijk een platform, een netwerk voor grote plattelandsgemeentes die zich verenigd hebben om de krachten te bundelen, om de vraagstukken die spelen op het platteland, als de vitaliteit van de kernen bijvoorbeeld, om daar gezamenlijk in op te trekken, ook richting het Haagse. Om in ieder geval gezamenlijk een vuist te maken om ook de leefbaarheid op het platteland te behouden. Ja, ik heb begrepen dat er 10 is uitgegroeid naar 30, hè, heb ik begrepen. Inmiddels zitten we op 30 plattelandsgemeentes en er zitten ook wat criteria's aan verbonden om lid te mogen zijn van de P10. En dat heeft te maken met dat je moet meer dan 100 vierkante kilometer groot zijn als gemeente. Maar je moet ook heel wat kern hebben en de grootste kern mag ook weer niet meer zijn dan zo'n 12.000, 13.000 inwoners. Dus er zitten best wel wat restricties aan verbonden om ook echt lid te mogen worden van de P10. Ah ja, en nu even van wethouder naar burgemeester. Want de nieuwe gemeente waar je burgemeester wordt, die zit ook bij de P30, hè? Ja, dat klopt. De nieuwe gemeente zit ook bij de P10. Oost-Stellingwerf is wat later aangesloten, maar die zit er wel bij en dat is hartstikke mooi. Dus er is echt wel een koppeling tussen Sluis en Oost-Stellingwerf. Ja, en Oost-Stellingwerf, hoe is dat ongeveer gesitueerd in één zin? Waar ligt dat? Ligt in de provincie Friesland? Het ligt in Friesland in het zuiden en het is omsloten tussen, zeg ik altijd maar, Heerenveen, Drachten, Assen, Zwolle, Meppel. Dus in die hoek. Dus dan zit je tegen Drenthe aan? Voor een groot gedeelte grenst de gemeente aan Drenthe. En er is ook een samenwerking met Drenthe op een aantal vlakken. Ja, Jacques, jij hebt ook iets met taal, hè? Dus bijvoorbeeld dialecten en zo. Wij komen allebei uit Brabant. Hoe zie jij de dialecten van Sluis en Oost-Stellingenwerf? Nou, er zitten zeker wat overeenkomsten in, maar waar ik vandaan kom, Brabant is een dialect en het Zeeuws is een dialect. En daar is het echt een taal, de Friese taal, hè, dat is ook erkend. Dus dat is daar zeker aan de orde. Alleen de voertaal
in de gemeente Oost-Stellingwerf is Nederlands. En er zijn nog een aantal gebieden, een aantal kernen, waar zeker Fries wordt gesproken. Dus het is wel handig om als nieuwe burgemeester in ieder geval passief daarin, dat je in ieder geval passief daarin handelt en dat je ook die taal in ieder geval kunt verstaan. Ga je les nemen? Ik ga zeker les nemen. Ik heb al wat dingetjes thuis gestuurd gekregen. Dat vond ik hartstikke leuk. Ja. En ik zal zeker in ieder geval me een beetje laten bijscholen om in ieder geval als ik als burgemeester op bezoek ga bij echtparen, om in ieder geval wat in het Fries te kunnen zeggen. Dit is Omroep Friesland. Onderwijs. Jacques Werkman, dat wordt de nieuwe burgemeester van Stellingwerf, is juist bekend maken op de rietskeerkomsten van de gemeente. Werkman is Brits uit wethouder, ik local burgemeester in de gemeente Sluis, dat is in Zeeland van de VVD. En ik ga hem nou aan de telefoon. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Van harte Lokweeske. Dank u wel. Hoe goed is jouw Frieskal? Mijn Fries is niet zo goed. Nee. Ik ken wel een paar woordjes, maar ik ga zeker het Fries leren. Ja, en van harte Lokweeske, dat komt wel over volgens mij, hè? Dat is geluk Zeker. gewenst. Ja, ja. Hartelijk dank. Goed, de dynamiek van de twee gemeentes. Kun je daar nog iets van zeggen? Kijk, hier is het natuurlijk een echte plattelandsgemeente met 17 kernen en de dynamiek op de vitaliteit van de kernen zit hier natuurlijk ook voornamelijk. Er spelen hier natuurlijk best wel veel complexe dossiers als het gaat over Masterplan Oostburg. En we hebben andere, het dossier wonen met de tweede woning en de toeristische verhuur. Als ik kijk naar Oost-Stellingwerf is daar ook een enorme dynamiek. Dat zit ook op de vitaliteit van de kernen. Ook een gemeente met 13 kernen, dus er gebeurt ook heel veel. Alleen daar liggen net weer andere accenten als hier. Maar het blijft een plattelandsgemeente met al zijn uitdagingen die ik hier zie, die ik daar ook zie terugkomen. Die eigenlijk gewoon heel veel met elkaar die raakvlakken hebben. Ja. Maar een wethouder heeft een heel andere rol als de burgemeester. Dus dan moet je eigenlijk ontwethouderen. Hoe zie jij dat? Ja, je moet wel een beetje ontwethouderen, zeker. Want als burgemeester sta je boven de partijen. Ga je ook niet over de politiek, niet over de inhoud. Maar ben je meer de verbindende schakel tussen de samenleving en het gemeentebestuur. Ja, mooi. Zeg je nou even iets over je familie? Heb je al zicht op een huis daar in Oost-Stellingwerf? Ja, op dit moment zijn we volop bezig om enerzijds de overbrugging, de periode 17 april begin ik daar, tot de zomervakantie, om in ieder geval voor tijdelijk onderkomen. En de bedoeling is om met de zomervakantie te verhuizen en dan ook daar permanent te gaan wonen. En gaat heel de familie mee of is dat heel je gezin? Niet helemaal gezin gaan mee, de helft gaat mee. Ah, vertel. Nee, ik heb twee zoons, één van 14 en één van 18. Die van 18 blijft in dit gebied. Ah. Die wil hier blijven, die heeft hier ook werk, die heeft hier ook zijn studie. En die wil hier zijn leven opbouwen, heeft ook een vriendin. Dus die blijft hier. Ja. En mijn jongste zoon van 14 die gaat mee. Oké. Nou, dan gaan we het afsluiten. Ik heb zin om een keer langs te komen daar in Oost-Stellingwerf. Nou, jij bent van harte welkom en ik zou het leuk vinden als je dan met je team langskomt en dan we dan een interview doen. Gaan we doen. Super. Oké, de plannen zijn er. Oké, dankjewel. Dankjewel hartelijk voor dit interview. En ik vond het leuk om hier in je eigen habitat te filmen. Ja, en nou te dankjewel. interviewen. Graag gedaan. Nou, dankjewel.